De bescherming van kinderen tegen kinderarbeid neemt een belangrijke plaats in binnen het beleid van het ministerie van AWJ. Tegen deze achtergrond heeft minister Stephen McAndrew gisteren de tripartite commissie Gevaarlijke en Lichte Arbeid Kinderen en Jeugdigen geïnstalleerd voor een periode van 6 maanden. De commissie moet aanbevelingen doen aan de minister over welk soort lichte arbeid door kinderen en jeugdigen mag worden verricht en over gevaarlijke arbeid die absoluut niet aan kinderen en jeugdigen mag worden aangeboden, evenmin mag worden uitgevoerd door hen. Het gerechtelijk vooronderzoek in de SLM-zaak is gisteren geopend. Het gaat om een onderzoek naar vermeende frauduleuze handelingen die het vorig jaar binnen de top van SLM zouden zijn gepleegd, waar Pranoop Bisisser als consultant bij betrokken zou zijn. Het verzoek voor de doorlichting werd op 6 december 2022 gedaan aan het Openbaar Ministerie door de rechtercommissaris. Het Nationaal Ontwikkelingsfonds voor Agribusiness, NOVA, is aangevuld met 93 miljoen SRD. De regering keurde dit besluit eind 2022 goed. Bij de eerste tranche stortte de regering 10 miljoen SRD. Hieruit zijn 26 leningen verstrekt. Het aantal goedgekeurde nieuwe aanvragen bedraagt momenteel 20,1 miljoen SRD. Met de toevoeging van 93 miljoen is de sector voorlopig voorzien om genoeg leningen te verstrekken aan de boeren.